Yes mensen, en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. En vandaag is het donderdag en jullie weten allemaal natuurlijk wat dat betekent. Het is tijd voor rewards. We hebben vandaag geen Division Rivals rewards omdat we kiezen voor het geld en we hebben niet gespeeld. Dus dat zijn ook matige pakketten. Maar we hebben natuurlijk Weekend League rewards. En dat is niet het enige, want ik dacht het is een beetje saai om alleen Weekend League rewards weer te doen. We hebben 25 SBC's gedaan. We hebben 25 keer de 81 plus gegarandeerd... hoe zeg je dat? 81 plus gegarandeerd 2 spelers pakketjes. Daar hebben we er 25 van, dus dat is mooi. En daarnaast komen er waarschijnlijk ook nog een aantal promo packs aan het einde van de video. Dus genoeg om eventjes voor te gaan kijken en om eventjes rustig voor te gaan zitten. We gaan het doen. Ik zie jullie zo. Yes mensen, en dan gaan we beginnen natuurlijk met de FUT Champions Weekend League Rewards. En zoals je kunt zien op het beeldscherm hebben we Elite 2 gehaald. We hadden een heel druk weekend waarin we niet heel veel en heel makkelijk konden spelen. Ik was weer eventjes thuis en daardoor heb ik eigenlijk alles wat ik heb gespeeld heb ik lopen rushen in 4-1-2-1-2. Om zoveel mogelijk potjes te spelen en toch nog Elite 2 weten te halen. Dus dat is mooi. Dan hebben we natuurlijk 3 player picks, een premium team van de week pakket, een 100k pakket. 100.000 munten en weer FUT Champions kwalificatiepunten. En die gaan we maar eens eventjes claimen vandaag. Ik vind het team van de week niet zo bijzonder, moet ik eerlijk zeggen. Er zit niet heel veel in wat ik in mijn team zou willen. Ben Yedder zou leuk zijn om eruit te krijgen. Sterling is leuk, maar ik heb die player of the month ook al. Dus dan moeten we een van de twee moeten we in SBC's gaan gebruiken. Wat natuurlijk prima is met een 90 rated speler. En wat zit er verder in? Games is hoog rated, maar zal niet heel veel waard zijn. Maar goed, we gaan ze claimen en we gaan zien wat we eruit krijgen. Let's go. De eerste player pick en het is... Raheem the Dream Sterling. Lekker hoor, meteen Raheem Sterling. En ik had al zo'n gevoel, we hebben die natuurlijk al een keer uit onze player pick gehad, 89. En nu krijgen we gewoon 90 Sterling. Ja jongens, het is toch ziek. Ik ben tevreden, deze pack opening kan al niet meer stuk jongens. Het is fantastisch. Raheem Sterling en dan gaan we naar de tweede player pick. En dat is Biglia en Ake. Ja, we pakken gewoon hoogste rate. Biglia, prima. Kijk jongens, we hebben Raheem al. Dit is helemaal mooi. De laatste is... Oh, Biglia hadden we al. Nou, de Rotterdam, spitsie van Keulen. Zweite Bundesliga. Nou, kunnen we moeilijk ontevreden mee zijn. Dus dat is lekker. We gaan naar 5,6 ton. En dan gaan we nu naar de winkel. We hebben geld gekozen trouwens voor de Division Rivals beloningen. Dus ik heb niet gespeeld, dus daar kunnen we ook geen pakketten gaan claimen. Maar we hebben natuurlijk wel al deze player picks die we zo gaan openen. Maar eerst maar een 100k pakket. Wie weet dat we er wat leuks uit krijgen. Zou zomaar kunnen. Het is geen walkout, helaas. Dus dan skippen we hem. We hebben natuurlijk veel pakketten klaarstaan. Geen walkout, dat gaan we gewoon skippen. Bernardo Silva. Die houden we, Barzagli. Hup. En dan laten we dat doen. Geen walkout, gaan we gewoon skippen. En wel walkout, gaan we natuurlijk kijken wat het is. 25 player picks. Nou, dan gaan we gewoon lekker beginnen, jongens. Laten we hopen dat we een paar walkouts uitkrijgen. En eventueel een carnaval player pack zou natuurlijk leuk zijn. De eerste is Pickford. 83, wel bordenspelers, prima. Gaan we naar de volgende. Geen walkout, skippen we hem natuurlijk. Thorgan Hazard en Lucas Piszczek. En we gaan door. Zo, gewoon Sterling uit die playpicks. Had ik echt niet verwacht eigenlijk. Ik kwam eigenlijk zonder verwachtingen hier naartoe. En ik was Sterling eigenlijk ook vergeten. Dus, dat is eigenlijk wel prima. Dat we die eruit hebben kunnen krijgen. Het is natuurlijk carnaval jongens. Op FIFA. Die carnaval designs zijn fucking vet. Ik vind ze echt super dik. En ik ga jullie straks ook laten zien. Ik heb wat dingen veranderd in mijn team. En ik hoop dat jullie die vet gaan vinden. Het zijn, ik ben er heel blij mee. Ik vind het gewoon vet om af en toe een beetje te wisselen qua spelers. En om nieuwe spelers te testen. Om vette kaarten in mijn team te hebben. Dus die ga ik jullie straks laten zien. Nadat we deze 2 player picks hebben geopend. Of 2 player picks, 2 player packs. Natuurlijk. We hebben nog geen walkout gekregen. Volgens mij 6 pakketjes geopend. En dit is de eerste walkout. Is het een carnavalspeler? Het is een Inform. Is het Ben Yedder? Nee, het is Biglia. Lucas Biglia.
Nou ja, prima voor SBC's. Dus zijn we tevreden mee. De eerste walkout uit de player pick samen met Savic. Prima. Sturen we naar de club en dan gaan we door. Kijken of we er nog wat leuks uit kunnen krijgen. Ja, ja. Dus jongens, dit weekend met een nieuw team spelen. Ik hoop dat we ja, misschien wel weer mee kunnen doen om Elite 1. Kijk, het doel is natuurlijk om een keertje top 100 te halen. Maar ja, dat is wel veel gevraagd natuurlijk. Maar we gaan het gewoon proberen. En wie weet lukt het een keertje. Het zou natuurlijk mooi zijn. Maar gebeurt het niet, is het jammer. Ik mag sowieso niet ontevreden zijn over hoe dit jaar gaat met FIFA. Ik presteer hartstikke goed. Dus dat is hartstikke leuk. Het is mooi meegenomen. Kijk, voetbal heeft natuurlijk altijd prioriteit. Daar zijn we 100% voor gefocust. En wanneer we tijd hebben, spelen we de FIFA bij. Dus het is eigenlijk alleen maar mooi meegenomen als we wat leuks kunnen halen. En dan kunnen we jullie natuurlijk ook weer wat leuke video's bieden. Dus we gaan het meemaken, jongens. We blijven tot nu toe steken op één walkout. Is niet grandioos. Laten we hopen dat we er nog iets uit kunnen halen. Want dat zou natuurlijk wel leuk zijn. De carnaval spelen zou ik echt super vet vinden. Ik vind die designs echt niet normaal. Dus dat zou leuk zijn. Maar ja, kan je het verwachten is de vraag. Uit 25 two player packs, dat zijn 50 81 plus spelers. Nou ja, klinkt niet slecht, maar carnaval spelen, die kans is natuurlijk wel heel klein. Martial, goede kaart. Gerard Moreno. En we gaan door met nog 11 pakketjes die er klaarstaan. Weer geen walkout. Laten we toch hopen nog op minimaal 1 walkout. Dat zou ik toch wel... Vind ik toch wel dat dat moet kunnen, jongens. We gaan door. Er staan er nog 10 klaar. Het is weer geen walkout. Je doet toch best wel veel moeite hoor, jongens, om deze SBC's allemaal te doen. Het kost allemaal best wel veel tijd. Als je dan ziet wat je eruit krijgt. Ik weet niet of je daar dan tevreden over moet zijn. Weer geen walkout. Oh, wel Benzema 85. Dat is prima. Dat zijn natuurlijk allemaal leuke kaarten om in je team te hebben voor SBC's. En weer geen walkout. Zoals je ziet hebben we al heel veel ook untradable in de club. Want alles wat ik dubbel heb en probeer om te wisselen is bijna allemaal al untradable. Dus het kan allemaal gebruikt worden voor SBC's. Dat is natuurlijk wel prima. Als er binnenkort een vette icon SBC komt, wil ik die wel gaan doen. Maar ik vind deze gewoon allemaal nog net niet goed genoeg. Het zijn geen spelers die echt van waarde zijn, denk ik, in mijn team. Ik ga het zo laten zien natuurlijk in jullie team. Kunnen jullie weer een mening geven. Kijken wie jullie zouden toevoegen aan mijn ploeg. '84 sommer. Die kan naar de transferlijst. Krijgen we wel weer wat voor. En een walkout. De tweede. Is het dan carnaval? Nee, het is geen carnaval. Het is weer een inform. Italiaan, spits, Belotti, ja, 86 Belotti. Ah, dat is aardig. Dat is echt niet slecht vooruit dit pakket. Daar ben ik gewoon tevreden mee. Die kan lekker naar de ploeg, gaan we ook gebruiken voor SBC's. Subasic gaat naar de transferlijst. Dan hebben we nog 2 van deze 2-player packs. Dan zal waarschijnlijk geen walkout zitten. Dan is het 2 walkouts in totaal uit 25. Ja, dus 1 op de 12 van walkout. Ik vind... Oh, 3 op de 12. Oeh, walkout, carnaval. Nee, het is normaal. Is het wat leuks? Spaanse... David Silva of Isco? Ja, David Silva, 89. Nou, dat is een leuke walkout natuurlijk. 3 walkouts uit 25. Dat maakt de ratio natuurlijk ook weer heel anders. Die slaan we ook op in onze ploeg. En deze, die kunnen we niet verkopen. 3 walkouts uit 25, dat vind ik... Nou, is wel op zich wel is het je geld waard om die SBC's dan te doen als je toch alles al in je ploeg hebt. En we gaan natuurlijk eindigen met ons premium team van de week pakket.
En dan hopen we natuurlijk iets zieks uit te krijgen. Is het een walkout? Dat is de eerste vraag. Het is een walkout. Is het dan Colombia of Engeland? Dan zou het wel echt een topvideo zijn. Het is Duitsland, spits. Wie is dat? Totterodde. Ja, dat is geen toppertje. Maar ja, helaas. Dat is misschien een klein beetje teleurstellend, maar die kunnen we wel gewoon verkopen. Elfedi, snelle centrale verdediger. Deze jongens gaan we verkopen. En dan waren dit alle packs. Toch aardig wat walkouts. Uit de player picks hebben we natuurlijk Sterling gekregen. Wat absoluut niet mis is. En we gaan nog een aantal promo packs openen. Eventueel pakken we daar nog wel een carnavalspeler uit. Momenteel is dit de ploeg. En zoals je kunt zien zijn er wat aanpassingen, jongens. Carnaval Neymar is in de ploeg gekomen. We hebben in vorm Ronaldo verkocht. We hebben Prime Cruyff hebben verkocht. En we hebben Carnaval Neymar gekocht. We hebben Team of the Week Mbappé gekocht in vorm. En we hebben Team of the Year Kanté gekocht. Dat zijn de toevoegingen. We hebben nu bijna ook nog genoeg om Vieira naar 88 up te graden. Dat is de eerste upgrade die we gaan doen. En dan is dit wel een zieke ploeg, vind ik. 4-2-3-1 in-game met Vieira, Kanté controlerend. Neymar gaat op 10 spelen. Mbappé op links. Eusebio op rechts. En mezelf in de spits. En dan, als ik eventueel 4-1-2-1-2 speel, speel ik met Mbappé en mezelf in de spits. Neymar op 10. Kanté op CVM en Vieira en Eusebio op CM. Dat is eigenlijk hoe we het een beetje aanpakken. Die Pro Player Card Review, jongens. Dat zal een van de volgende video's worden die online gaat komen. Die is bijna af. En die gaat online komen. Dus wil je die niet missen, zorg dan dat je even geabonneerd bent op mijn kanaal. Zorg dat je het belletje hebt ingeklikt. Omdat mijn uploadtijden natuurlijk heel onregelmatig zijn. Dus dan blijf je op de hoogte als er een video online wordt gegooid. Vind je dit een leuke video? Zorg dan even dat je je duimpje omhoog doet. En dan is dit waarschijnlijk de video, jongens. Ik zie jullie graag de volgende keer. Adios! Yes, mensen. Daar zijn we weer. En ik dacht dus dat we geen carnavalspeler zouden packen in deze packopening. Maar ik kom thuis. Ik heb mijn video opgenomen en ik zie nog wat promo packs klaarstaan in de store. En ik kon het niet laten om eventjes 5 van die 50k packs te openen. En dit is dan wat er gebeurt, jongens. Ik neem even de gameplay op voor de zekerheid. Ik denk, ja, er zal toch niks uitkomen. Maar ik denk, ik klik toch eventjes op gameplay opnemen. Videoclip eventjes opslaan. En vervolgens gebeurt dit. Eerste 50k pack. Meteen een walkout. En wie is het? Het is niemand minder dan 91 Luka Modric. Nou ja, ik denk heerlijk eigenlijk al geslaagd. Maar ja, ik denk, weet je wat? We openen die andere 4 ook maar eventjes. Gewoon omdat het kan. Dus vervolgens openen we. En nou ja, geen walkout. En wat gebeurt er? Weer een walkout. En wat gebeurt er? Een carnavalspeler. En wie? Dat moet je nu eventjes gaan checken. Kijk deze laatste minuutjes nog even en kijk welke carnavalspeler we packen. Jullie gaan het zien. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Ben je geabonneerd? Zorg dan ook eventjes dat je het belletje inklikt. Zodat je niks mist van mijn video. En dan zie ik jullie graag weer een andere keer. Adios en tot de volgende keer. We'll be right back.